In de toren van de Grote Kerk is de afgelopen jaren veel gebeurd. Zo is de eerste torenkamer opgeknapt tot een presentatieruimte en dient de Tweede Kamer als een soort bioscoop voor de film In Hemelsnaam. Afgelopen weekend werd de derde torenkamer geopend, die geheel in het teken staat van een bijzonder Duits boekje. Waarin staat wat de Duitse waarnemers die in de toren gezeten hebben, alles opgeschreven hebben van minuut tot minuut, om te kijken hoe de vijand langzaam Venray naderde. En op een gegeven moment hebben ze de toren opgeblazen en we hebben dat boekje gevonden, hebben we helemaal gekopieerd, laten vertalen. Duitse transcriptie, Nederlands, Engels en dat wordt vandaag hier gepresenteerd. De toren kan op zaterdagmiddagen tussen 2 en 4 bezocht worden. Er kan via de derde torenkamer met het bijzondere bureaublad helemaal doorgeklommen worden naar de klokken, waar het project Torenview is gerealiseerd. Daar hebben we 4 nieuwe panorama's gemaakt. Het zijn in de 4 windstreken grote foto's van de huidige situatie van Venray, met daarin verwerkt oude foto's van de oude situatie. Een heel mooi beeld. Al met al zijn het belangrijke ontwikkelingen voor de Venrayse historie. Dat dacht ik wel. De Grote Kerk is het monument van Venray met al zijn kunstschatten, wat in de wijde omgeving bekend is. En niet alleen in de wijde omgeving, tot ver in het buitenland. Wij hebben hier meer dan 70 beelden, authentiek, vanuit 1500 tot latere data, die uniek is in Nederland. Tot 1 november zijn de Torenkamer en Torenview te bezoeken. Dit kan op zaterdagmiddagen of op afspraak via het VVV-kantoor.